we merken ook wel dat dat heel belangrijk is bij VR. Meer dan bij non-VR eigenlijk. Om gewoon goede relaties op te bouwen met de mensen die de hardware voorzien en zo. Ghazlers is een roguelite shooter in VR, waar je op een trein zit en Ghazlers, de kleine schattige enemies in de game, komen achter je aan op de trein. En je moet ze dus proberen af te schieten. We zeggen vaak dat Ghazlers eigenlijk een beetje Mad Max en Raving Rabbids in één is. Adventure time! There they are! Wat eigenlijk vanaf het begin er al was en waar we wel heel excited voor werden, want dat is gewoon een grappige combinatie wat wel goed werkt. Het idee van zo kleine silly wezentjes die op voertuigen rondrijden en gewoon heel chaotisch zijn, eigenlijk vrij dom zijn, dat was er eigenlijk al vanaf dag 1. Die zien er stom uit, maar ook zo'n beetje schattig en je hebt er keine medelijden mee, maar die zijn ook gewoon grappig om neer te schieten. Dat was zo het idee van Ghazlers. We hebben wel wat verschillende iteraties gehad in het begin voor hoe die characters eruit zagen, maar we zijn vrij snel wel tot dat idee van die rode wezentjes gekomen. Het game design is wel iets waar ik me toch zeker in de early days van het project redelijk hard over ontfermd heb. Het is ook veel iteraties doorgaan qua levelstructuur en dergelijke om dan uiteindelijk bij dit terecht te komen. Maar wel een interessante journey. Ik vind dat wij heel sterke artiesten hebben, die ook zelf heel veel cartoons hebben gekeken. Ze halen ook zelf van alles aan van Adventure Time en zo van die dingen. Dus er zit heel veel talent van zichzelf in en dingen, creativiteit, maar ook die invloeden van die cartoons. Er is ook natuurlijk nagedacht over, het is een shooter in VR. Heel veel shooters in VR waren zo wat bruin, realistisch en dan gekeken van oké, wat is hier nog van plaats in die markt? Dus we zijn dan echt gaan kijken naar meer colorful, vibrant, herkenbare branding. Hang in there! Skill shot! Het was vooral leren wat we niet goed vonden precies. Veel dingen geprobeerd, zoals bijvoorbeeld een eindeloze versie. Versies waarin dat er veel meer biomes waren, maar dat je dan eigenlijk telkens random verder teleporteerde en dat je ook zo kon blijven gaan. En dan uiteindelijk gekozen voor dan, waarschijnlijk is het beter om het simpel te houden gewoon en iets wat mensen sneller gaan snappen eigenlijk gewoon. Dat is waarschijnlijk ook wel een grote les voor het hele project eigenlijk, keep it simple. Ja, ik denk dat we allemaal zo wel een beetje de droom hebben van zo'n Ghazler, dat heeft heel veel IP-value, we kunnen daar van alles mee doen, merch, plushies, stickers, kleren. Zo'n mascottepak zat daar zeker ook in, maar daar hebben we ook wel Steffe, onze baas, aan te danken, want hij is vaak bij zo de gekste ideeën, we doen dat. Dus dat was wel heel cool en dat werkt ook enorm goed, zeker op events. Sinds onze samenwerking met onze publisher hebben we wel veel betere contacten met langs één kant de hardwarebedrijven, maar ook gewoon de platformholders en zo. Dus bijvoorbeeld Meta, Pico, dat gaat nu allemaal heel goed. We zijn ook aan het kijken hoe we die relatie verder kunnen bouwen met verdere projecten en zo. Dus, en we merken ook wel dat dat heel belangrijk is bij VR. Meer dan bij non-VR eigenlijk. Om gewoon goede relaties op te bouwen met de mensen die de hardware voorzien en zo. Dus puur het feit van een eerste game afmaken en alles wat erbij komt kijken, dat was een heel grote uitdaging en ik ben heel blij en trots dat we dat nu hebben kunnen doen. Elke dag dat we aan Ghazlers kunnen werken is een goede dag. Dus.